Maaike en ik zit in groep 6. Ik doe het over turnen. Ik turn op menje, tonsje en sneur. Ik ga juster voor het eerst Arabiërs salto achteroordien en boogje op de balken. Ik ga een paar salto's van de bregen aandienen, maar ik ben wel dan mijn enkel die een bijsprong. Maar dat ding net zozeer. Ik ben Samira en ik zit in groep 6. Ik zit op volleybal en dat vind ik heel leuk. Op school hadden we de Friese weken. En Sietse Boersma is er geweest. En daar heeft hij over verteld over de kast. Dat is een band. Hij heeft hier hele volle prijzen gemaakt. En hij vertelde over zijn carrière.